sooner through the door they welcomed us to home. But will it ever be one we can call our own? The fear sits deep inside to come back here to find. One day they change the locks and leave us all outside. Maar ondertussen zijn wir nennen dat hij stil. Es wordt landesweit, wir kenten niet ons recht. Budujemy gniezdo na дереві, у наді, що його гілки міцні. Нехай це витримає завтрашні шторми. Maar ondertussen zijn wir nennen dat hij stil. Hij wordt zoals weet, wir kenten niet ons recht. Ospitalitatea se poate brusc usca. Ușa este deschisă, dar e chiar casa noastră. Putem schimba tapete, să mutați mobila, sau trebuie să rămână tot cum a fost înaintea noastră. Undertussen zijn wir nennen dat hij stil. Hij wordt landesweit, wir kenten niet ons recht. Maar undertussen zijn wir nennen dat hij stil. Hij wordt landesweit,